Welkom terug bij Henkies Papiamento. In het papiament zijn er woorden die verschillende betekenissen kunnen hebben. Ik ga vandaag 3 voorbeelden hiervan laten zien. Denk eraan, druk op pauze waar nodig om het woord of zin na te zeggen. We beginnen met nummer 1. Nummer 1 is kaba. Kaba. Kaba betekent opgaan, al of klaar. De kaba met de betekenis opgaan. Tur kuminda akaba. Tur kuminda akaba. De kaba met de betekenis al. Bo a come kaba. Bo a come kaba. De kaba met de betekenis klaar. Net mi akaba. Net mi akaba. Nummer 2 is Ghana. Ghana. Ghana betekent winnen of zin hebben. De Ghana met betekenis winnen. Nos agana. Nos agana. De Ghana met betekenis zin hebben. Meeting Ghana dibai. Meeting Ghana dibai. Nummer 3 is Caminda. Caminda. Caminda betekent de weg of waar. De caminda met de betekenis de weg. E auto tacore riba caminda. E auto tacore riba caminda. De caminda met de betekenis waar. Mita caminda mi a Bisabo. Mita caminda mi a Bisabo. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. En vergeet niet te abonneren op het YouTube kanaal van Henkies Papiamento en de video's te liken. Ayo!